Even kijken. Oh, dit vind ik altijd heel moeilijk om te kiezen. Gewoon kiezen welke wie je wil. Blauw. En anders maar 2. Kom, Blauw wil ik wel. Dat vind ik lekker. Dank u wel. jullie moeten er een beetje aankomen, anders past je jasje nooit. Zo'n snoepwinkel is van alles en nog wat. Kleding, parfums, schoenen, horloges. Je kunt niet zo gek opnoemen wat er niet is. Maar het is een hobby. Niet een winkel, gewoon een hobby. Het staat wel winkel erop, maar ik doe het in een hobby. Als hobby. Dat is wel wat een uiterhoorroende hobby. Ja, dat kun je wel zeggen, ja. Dat klopt wel. Maar ja, door die jaren zamel je wat. Nou kijk, ik heb heel veel vaste klanten, ja. En veel mannen. Wat zeldzaam is, mannen gaan meestal niet kleding kopen, maar mijn mannen hier allemaal. Ja, is mooi. Hoe zit dat? Ja, hoe zit dat? Ik heb veel voor mannen, zelfs het karton. Ja, hoort erbij. Sleven. Sport, hoor. Ja. Beter dan wat ik nou heb. Vorige keer zat ik gewoon 3 keer goed, dit is beter. Maar hier moet wel nog een broek onder, anders valt die pielenmotor onderuit. Een onderbroek moet altijd aan, lieverd. Ja, de meesten hebben hem niet aan. Dat weet je. Dat is mij te veel info. Ik heb veel mensen waar komen om hun hart uit te schutten voor problemen. Proberen met elkaar op te lossen. De ene keer lukt het wel, de andere keer lukt het niet. Maar zo werkt het overal. Wat voor problemen? Problemen dat ze geen uitkering hebben, problemen dat ze psychisch in de war zijn, niet met de realiteit overweg kennen. Waar ze zich hier in de problemen gewerkt hebben en niet uitkomen. Nou ja, dan helpt een pakje koffie, even luisteren, dat helpt. Ze is net een sociaal werker. Ze is eigenlijk een mem, maar ze had wel een beetje van beiden. Het is altijd is ze er voor iedereen. Iedereen kent haar eigenlijk omdat ze, nou ja, ze helpt iedereen wel. Als nood aan een man is bij iemand weer dakloos of wat dan ook. Ja, en had weinig centen. Ja, ze komen hier. Sylvia had dan zoiets van, ja, maar mag er wel een beetje fatsoenlijk bijrennen. Maar het net koud krijgen, dat soort dingen. En dan helpt ze die wel. Dus. Dus zelf ik dakloos was, hè? Ik had 2 keer in crisisopvang zitten, ja, in Burgum. Ik vind het heel normaal om zo met mensen om te gaan, te geven, te nemen, te geven. Maar de meeste winkels zijn voor de profiet, voor de winst. Ik ook wel, maar weer op een andere manier. Met elkaar. Jij een beetje, ik een beetje. Ze hebben gisteren al mijn woodies meegenomen, 4 stuks. Serieus? Ja. Ik weet wel wie, die moffen, die 2 dames. Ze volgende keer binnenkomen, dan krijgen ze een Duitse hint van me. Mijn moeder heeft me achtergelaten in Hemdorf, dat is in Zuid-Duitsland. Dan met 13 ben ik naar Noord-Duitsland. Daar heb ik opengemaakt een bed en breakfast. En daar heb ik mijn man leren kennen. En dat was de Hollander. En zo kom ik hier. En voilà. Vanwege de leefde. De leefde, ja, die doet het. Ja. Maar ja, helaas is hij er niet meer. Zo gaat dat. Is hij al lang bij? 4 jaar nou. Ja. Ja. Wat even weg. Sylvia is erg belangrijk voor mij. Ja. Ik kan die heel eerlijk zeggen. Mijn Haiti is hier een heel lijn waar we omkwamen te wonen in de stad. En ik kan regelmatig naar mijn Haiti hier. En mijn Haiti is, nou ja, die wie transgender. En Sylvia die helpt mijn Haiti eigenlijk altijd van, oh dit is niet leuk, dat is niet leuk. Dus dat weer altijd wel mooi. En vorig jaar is mijn Haiti gestorven. En toen wie Sylvia er echt gewoon heel erg van. Hey, ik dacht van ik hou hem op. Nee. Nee, ik hou er niet meer op.
Ja, misschien zo. Maar eerder niet. Nee. Want hoe oud ben je nou? Ik word 70. Ja. Ik ben nog 17. In mijn hart. Ja, toch? Prachtig.